Vakantieliefhebbers, welkom. Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de leukste vakantieparken zien. Het zwembad is dan wel niet gebouwd door Centerparks, maar de ontwerper van Brandorado was er wel door geïnspireerd. In 2018 hebben ze de loopbrug gebouwd en hebben ze de glijbaan interactief gemaakt. Reden voor mij om heel snel in het water te duiken. Zo, dames en heren, dan beginnen we ons feest in de stroomverstelling. De octopusrot is ook nog betrekkelijk nieuw hier in het programma. We vinden gelijk de eerste glijbaan, dus die gaan we doen. Lekker kiwibassen! Het golfslagbad, dames en heren. Ze hebben hem extra hard gezet vandaag. En ze gaan best goed. Nou, deze glijbaan is een hele klim. Ze hebben hem onlangs interactief gemaakt, dus dat betekent dat ze geluidseffecten en disco aan de glijbaan hebben toegevoegd. Dus, nou, we doen de octopusrot. Kijk eens! Wij gaan snel naar de buren naar Centerparks dit middag. Die video zien jullie volgende week. Laat een like achter, abonneer voor meer en dan zien wij elkaar de volgende keer. Bedankt voor het kijken.